Goeiedag, welkom bij Noorderwien Live. Mijn Willem Waardbeek, Afghan, Volle Meer. Het is een prachtige vrij december komt eraan. En we gaan speciale bands die speciaal voor hem komen optreden. Dus show het al je even mij. Het is weer vrede meeken, maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien Live, Noorderwien Live, Noorderwien Live, bij Willem de Vries. Ik wil weten wat ik zie, dat ik het toen mijn lippen ha. Het is miljoen en ik neem het ja. Om te leren van dit leven, om te gaan voor het leven. Else die de zinnen in mijn eigen. Ik had het nedig, strategisch, zoals een flowende waterval. Start zijn joen en ik mij het jan. Want mijn ziel is zuiver en mijn ziel is oud. Oh, de haske is er niet bij. Informatie van mijn varige lippes komt haast een keer vrij. Stie op een keerpunt, jipperen bezinnings, besturen de koers van wat ik weten wil. Verhoor je net al linger, verhoor je de wraad om je heen. Op koers, maar de passie om het te redden. Zelfs berichten van het NOS worden wekker. Te jaren komen we de wol, te jaren komen we de wol. Dus kunnen we beter maar mijn geerwerking komen. En liep mijn breincellen mij me kwam er geerwerkje. Dit is top geerwerk, top geer is er niet bij. De kracht is zonder einde, Fata Morgana komt haast een keer vrij. Je liet mijn breincellen mij me kwam er geerwerkje. Dit is top geerwerk, top geer is er niet bij. Flying on the wall. Ja, dit is dus niet echt fly on the wall. Dit is fly on my face. Godverdomme, wat gezellig, jongens. Nou! Speel je? Muziekmatch. Muziekmatch. Dat dacht ik wel eens natuurlijk al, hè? Muziekmatch. Ja? Als ik een boek lees, Ja? dan speel ik muziek. Ik dacht, dat is het al. Een match muziek, wanneer is dat? Als telkens mee te melden. Ja, ik zou in het begin dat ik niks te melden meer. Maar dat helpt me wat op gang. Maar het gaat nergens op, dus dit kan straks toch maar muziek. dit kan straks net broeken. Wat is dan een symfonieorkest of een gedeelte Is dit ervan? live? Dit is toch net live? Nee, dit gaat nooit een keer live, want sure, dit is een roestbak. Ja, Dat komt net precies. live. Nee, precies. Je had nog nooit van live gehad. Maar er is nog een vraag. Er is nog een vraag. Ja, met een symfonieorkest of dat is een gedeelte ervan als muziekmakers? Oh, wat ik wel eens dacht in mijn vrije tijd, als ik dan dan zet ik klassieke muziek op en dan heb ik zo'n dirigentstokje en dan ging ik imaginair staan dirigeren. Dat is doe heel ik wel eens. leerzaam. Dat doe ik wel eens. Maar dat bedoelde ze wel weer. Nou, dat is wel muzikaal. Een beetje harder, hè? Dus de uitzending maakt niet uit, hè? Het leven is zwaar. Wat is het nummer wat je gaat spelen? Dat zei ze kijk altijd. Ja, Dat vind ik kijk. Noorderwien is een licht puntje, hè? Eventjes, ja. Dus, Ja. ja, heel mooi. Dus, ja. Maar het is maar 1 dag in de week. Dat is het jammer ervan. Ja. Maar voor dus, we houden het vol. Ja. Ja. Dan even sa, als er niet hier bij Noorderwien Live komt, kan aan het eind van de uitzending vloeiend Fries spreken. Of net? Of net. En ook sinds oktober wens je pas, hè? Sinds oktober wens je hier in Friesland. Ja, klopt ja. Maar hier is wel jij er weer eens naar jou op Squallenwest. Ja, Squallenwest. ja, sound design op D-Drive heb ik gedaan. Oh, top. Dus ik versta het dan wel redelijk. Ja. Alleen ik ga het niet proberen na te boten, want dat... Het moet even wennen. Ze moet eerst even weten Fries. Oké. Oh ja, nou maar eens mee praten. En dan verstaat het. Ja, precies. Hier komen de Escalades met een strakke drum en een mooi groovy gitaarspel. Dank jullie wel. Tot de volgende keer. Het is succesvol met de uitzending. Dank jullie wel. Dit wie? Noorderwien Live! Goed zo, dank je wel.